Ik mag helpen om de dames mee aan te kleden. Ja, het zijn er 7. Zeven meiden in de visagie. Ga er maar aan staan. We hebben 7 meisjes vandaag. Dus de 7 kleuren van de regenboog. Ik heb er zin in. Het was geen straf om uit bed te stappen. Ja, het was vroeg vandaag. De wekker stond om 5 uur. Vandaag is de grande finale van het project Zeeuws Meisje #gelijkheid. Kunstenaar Rem van der Bos maakt ter afsluiting een groepsfoto. We hebben 7 meisjes bij elkaar die tezamen de regenboog vormen. En dit is de laatste opnamedag dat we fotograferen. Dus we moeten morgen alles aanleveren bij het ontwerpbureau. En dan 1,5 week later gaat alles naar de drukker. En dan weer een paar weken later ligt er een boek. En dus is het aanpoten vandaag voor Rem. En ook voor zijn vriendin Anna. Ik ga de meiden aankleden en zorgen dat alles goed komt. Ja, dit komt wel goed. Maar we hebben een fantastisch team en iedereen zit hier stilletjes door te werken. Dus het gaat supergoed. Juffrouw, even een kwartslag draaien. Met de foto's van Zeeuws Meisje, die inmiddels in heel Zeeland hangen, voert Rem actie voor gelijkheid. Gelijkheid is voor mij om te kunnen zijn wie je wilt zijn. Van huis uit ben ik toch wel heel erg vrij opgevoed, kan ik zeggen. Ja, niks is te gek, maar wel gewoon op een respectvolle manier met elkaar omgaan. Dat is ook een van de dingen waarom ik ook mee wil doen aan dit mooie project van Rem van der Bos. Ongelijkheid gebeurt veel met geaardheid of met de huidskleur of met je leeftijd. Ik heb dus autisme Asperger om precies te zijn. Het kost mij gewoon heel veel energie om bijvoorbeeld dit soort sociale dingen te doen. Maar dankzij Rem en Anna, die hebben daar gewoon veel begrip voor. En dankzij hun is dit wel mogelijk voor mij. Ik ben heel blij dat ze mij ook gewoon als gelijke behandelen. Dat ik ben niet het meisje met autisme, ik ben hier gewoon Jaël. Gisteren gebeurde er iets aan het water. Ja, we waren eigenlijk alles klaar aan het zetten. En terwijl we bezig waren, zwom er zo heel erg mooi een zeehond voorbij. Ik denk dat hij daar was om ons te zegenen vandaag. En ons heel veel geluk toe te wensen. En dat hij zegt, goh, jullie zijn goed bezig. Op de juiste weg. Hi, Anna. Hallo. Anna, schön dich zu sehen. Mijn vriendin komt oorspronkelijk uit Duitsland. En haar ouders wonen nog in Duitsland. En Anna woont zelf al het grootste gedeelte van haar leven, van haar bewuste leven hier in Nederland. Ik ben opgegroeid in Duitsland, in een gezin met 5 kinderen. En we gingen veel naar Nederland op vakantie. Mijn ouders hebben hier nog steeds een vakantiehuis. Dus we gingen eigenlijk om het weekend en alle vakanties met z'n allen. Rem, hallo! Hallo! Leuk je te zien. Toen wij hier kwamen, dus toen ik zeg maar klein was, 4 of 5 jaar. Toen, dus zeg maar ruim 40 jaar geleden, was de oorlog nog wel een thema. Eigenlijk in opmerkingen dat kinderen langs de kant van de weg stonden als je langs reed. Duits in Zeeland, ja, het ligt af en toe wel moeilijk, merk ik. Ik merk af en toe ook wel eens als ik van een familielid een auto leen met een Duits kenteken, dat je echt heel erg anders behandeld wordt in het verkeer. Mensen zijn onvriendelijk of je wordt afgesneden. Heel vaak wordt er geen voorrang verleend. Maar dan merk je echt dat mensen wel denken van, oh, wacht jij maar even. En dan krijg je ook zo nu en dan wel eens een middelvinger erbij. Voor mij is het echt een probleem. Ik ben in 1950 geboren. En ja, ik ben anders opgegroeid. Weet u, mijn familie, daar is niemand nazi geweest. En ik zeg ook altijd tegen de mensen, ik kan daar niks aan doen. Wat die anderen mensen gedaan hebben. Ja, ik vind het belangrijk dat alle mensen zo aangenomen worden als ze zijn. Ja, en dichter bij elkaar inhaken en even allemaal een keer elkaar aankijken. In slow motion zo naar boven komen, alsjeblieft. Eindelijk is het zover. Ja, vanmorgen begonnen we natuurlijk en ik wist dat ik 7 boerinnen moest meehelpen aankleden. En ik dacht, ach, weet je stapt daarin en dan ga je gewoon. Maar we hebben het wel gered. En iets verder uit elkaar zwermen. Ja, iets dichter bij elkaar, anders loopt nog niet naar mijn zin.
Het ziet er niet uit hoe ik wil dat het eruit ziet. Maar ik vind het heel moeilijk om het juiste eruit te krijgen. Omdat er zoveel mensen in het beeld zijn. Dus ik moet nog even doorworstelen en daarna hopelijk bovenkomen. Mooi. Ging eigenlijk zomaar even een stukje rijden en we kwamen toevallig hier langs. We kwamen de dijk af, ik zei dat is Walcherse dracht. Ik herkende het gelijk en dat komt eigenlijk omdat ik het zelf draag. Wij dragen verschillende drachten, Walchers, Axel. En ja, dan herken je natuurlijk gelijk waar hierin gefotografeerd wordt. En het mooie is dan om dan te kijken of alle onderdelen van de kostuums of die dus authentiek zijn. En dat is gewoon het leuke, het is helemaal in kleur. Het is wel authentiek en dat maakt het juist zo mooi. Dit is een nieuw elan en jonge mensen, ja, ik vind het helemaal leuk. Loekie, kijk eens of je over de schouder van Jaël nog iets naar mij kan kijken. Ik hoop dat dit echt doorgezet gaat worden. En dat het toch landelijk opgepikt gaat worden en dat het echt een grotere doorbraak wordt. Ik denk niet dat Zeeuws Meisje 2019 ooit stopt. Want het boek komt natuurlijk nog. Dan gaan we naar New York. Het wordt echt... Na vandaag gaat het nog heel veel verder. Oranje en geel hangen iets naar elkaar toe. En dan is er ineens weer onverwacht bezoek. Ik zag de zeehond wel aan het fotograferen waren. Dat was echt waanzinnig. Ja, hier op een meter afstand ongeveer kwam hij zo. Stak hij zijn kopje boven het water uit en keek een paar keer en toen zwom hij weer verder. Willen jullie met de hele groep langs mij heen lopen? Ja, de foto was ook gewoon gelijk waanzinnig mooi. Dat was net een stukje extra energie wat we nodig hadden. Hoi, goedenavond. We zijn in New York en we zijn onderweg naar de presentatie en tentoonstelling van Zeeuws Meisje. Rem van der Bos, you see here, the artist. Rem, where are you? Stand up, please. This is the booklet and it's really terrific. So it is very beautiful and thank you very much.